zorgt voor heel de schepping. En uw hand vertroost mijn ziel. Van de einden der aard tot het diepst van mijn hart wordt uw eeuwige trouw gezien. De dagteksten voor donderdag 29 februari 2024. Psalm 11, vers 1. Bij de Heere schuil ik. Hoe durft gij dan tot mij zeggen? Vliet naar uw gebergte als vogels. Bij de Heere schuil ik. Hoe durft gij dan tot mij te zeggen? Vliet naar uw gebergte als vogels. Psalm 11, vers 1. Het leerwoord is gehaald uit Hebreeën 10, vers 35. Geef dan uw vrijmoedigheid niet prijs, die een ruime vergelding heeft te wachten. Geef dan uw vrijmoedigheid niet prijs, die een ruime vergelding heeft te wachten. Hebreeën 10, vers 35. Hemelse Vader, u bij wie wij schuilen, u die onze burcht, onze verlossing, onder wiens vleugelen we beschermd zijn, wij komen tot u vanmorgen met dankzegging in ons hart, met blijdschap, met vreugde om wie u bent en wat u voor ons doet, wat u mogelijk maakt, o Heer. U geeft ons een hoopvol en een blij hart. Wij danken u dat wij vrijmoedig bij u mogen komen. En we danken u dat wij u mogen dienen, u mogen loven, u mogen prijzen. Heer, het is ons gebed dat de vrucht van uw geest duidelijk zichtbaar wordt in ons hart en in ons leven. Wij vragen u om ons te vullen met uw liefde, met uw vrede, met uw vreugde, dat wij het kunnen delen met anderen. Maak ons geduldig, maak ons rustig, zodat we die rust kunnen doorgeven aan anderen. Laat ons vriendelijk en goed zijn. Leer ons trouw en zachtmoedig te zijn en help ons om ons te beheersen. Dat wij mogen weten dat we bij u veilig zijn. Dat wij mogen weten dat wij u volledig mogen vertrouwen onder elke omstandigheid. Dat wij mogen gaan en staan in dat vertrouwen dat we met u meer dan overwinnaars zijn. Dat we met u die onveranderbaar bent, u die gisteren, heden steeds dezelfde bent en ook in de toekomst zal zijn, bij u komen wij. Wij houden onze ogen op u gericht en wij weten dat wij de loop met u gaan als wij onze blik op u gevestigd houden. Wij danken u voor het bloed dat vergoten is op Golgotha om ons die genade te schenken. Was ons schoon, Vader, met onze familieleden, onze gezinsleden, onze vrienden, kennissen, broers en zusters, broeders en zusters, uw hele gemeente, zodat wij, o Heer, mogen weten dat wij gereinigd zijn. Dat we op u kunnen bouwen en vertrouwen en dat kunnen doorgeven aan de zieken, aan de bedroefden, aan de ellendigen, aan elk schoolgaand kind, aan elk kind, aan elke jongvolwassene, aan elke ouder, maar ook aan elke grootouder, de senioren burgers, elk een die staat aan de rand van een nieuw begin, die angstig is om die stap te maken. Zonder u is het moeilijk, maar met u zullen ze meer dan overwinnaars zijn, omdat u hen die kracht geeft en omdat u trouw bent. Zijn wij ontrouw? U blijft eeuwig dezelfde, omdat uw trouw groot is. En dat willen wij hebben. Wij willen een geloof hebben als een mosterdzaadje, zodat we met u kunnen opklimmen, kunnen uitstijgen, boven hoogten en met u meegaan in die geopende deuren, omdat u elke deur die ons niet meer kan dienen, heeft gesloten. Help ons die stap te maken, die beslissende stap, om met u mee te gaan, wat er ook is, waarvoor wij staan. We loven en prijzen u, dat u ook de jarigen, de vierenden, samen met ons zegent
in uw liefde, in uw vrede, in uw genade, in de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen. U roept mij in uw liefde, om heel dicht bij u te zijn. Vol aanbidding, want u schiep de mens tot uw eer en uw heerlijkheid. Ja, Heer, ik ren naar u toe. Als ik bang ben of moe, niet door kracht, nog geweld, maar door de geest van uw Zoon. Ja, Heer, ik loop, ik ren, tot ik bij u ben, en tot ik leef.